Huppakee gasten. Welkom in vlog. Bij is dat VVC eerst. Ik ga hier nog een keer een spelletje spelen met een dat wil ik zien. Met een nieuwste game setup. High-tech, tralala. Maar eerst zal ik hier nog dat plankje hier zijn. Schelden, een witte primer geven eerst. Ja, dat heb ik toch nog een scheldertje kan ik maken. Het is nog voor school, dat moet tegen vrijdag gedaan zijn. Het is ook nog naar reet geraakt. Maar dat allemaal wel zien. En toen ga ik hier nog een autotoertje doen op de PlayStation. Het zal eerst weer hetzelfde spelletje zijn als de tweede keer. Aangezien dat we ondertussen nog weten hoe dat heel bazaar werkt, zal dat veel rapper gaan voordat het erin te steken en te doen. Ik zal geen fouten meer maken met bakje aan te leggen of de skuffe er niet eens tegen. Gaat er geen beginnersfouten meer. We zijn nu een professionele gamer geworden. Ja, professionele gamer zeg ik hier nu. Ja. Het is ook nog wat, ik heb dat nog niet gezegd tegen ieder, maar ondertussen ik ook beginnen met hier uit mijn lattenfront met een aquarium de versieringen aan te brengen. Maar ik was er aan beginnen en één keer last minute mocht ik dat toen gaan snowboarden verleden week. En dan was ik er meer aangeraakt, want ik had ook schoolwerk dat moest doen. En zo het eigenlijk nog maar een halve grondlaag had, zeg maar, kijk. Nee, je kan zien dat je erop zetten turtles. Also met zo'n kappetjes, leg van Off-White. Ik zal een keer een schelpan van 10.000 euro zetten en ik dat eraan hangen. Ah ja, als ze er van Off-White had verdijd, komt dat hier tegen. Oh ja, ik zal dat ook nog een moeten voor doen eerst. Ja, wat verdijd gasten. En kijk, hoe er mij van nu al die planken te schelden. Ik zal dat wel voor morgen doen. Ik zal een keer nu eerst, met dat hier schoon en donker is, een toertje spelen op de PlayStation. Eerst wil ik nog een wat mededelen naar hier. Hier zijn kennigraden. Vanillemelk. Maar ik vind dat zo goed. Een goed slok vanillemelk. Het mag nuchtend zijn, noeien, avond, nacht. Maakt me gewoon niet uit. Het smaakt me gewoon. Elke dag, elke periode van het jaar smaakt me dat. Maar 30 randen buiten, het gaat me smaken. Maar mijn tienen zijn, vriezen dat krakt, het zal me smaken. Vanillemelk, dat is hun de shit. Echt waarheid. Dat is echt lekker. Moet echt ook proberen. Ja, gasten, we gaan moeten beginnen met de prijzen erin te steken. We zullen hier eens een keer arrangeren. Hopla, die prijzen eruit. Oei, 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 toch. Die prijzen erin zijn. Hopla. Moet je nog een prijzen hier zijn. Hopla. Die prijzen er ook in. Hopla. En normaal gezien zou ik nu moeten hier kunnen uit mijn knoppen doen. En zo in tv moet naar hangs zien. Ah, voilà, zei. Hola. Je bent alweer te tutten, zei. Koeret. Ja. CD'tje zal er eerst naar hij zijn. Ik zal hem hier alweer installeren, Juist lekker vorige keer. We zullen die moeten in een PlayStation ook al leggen. Oei. Die doet hier niet veel, in een PlayStation. Ah, nu zei ja. En route, hup. Start maar op. Ja, voilà, je luistert. Stemherkenning aan all event. Ja, slim spel. Hey PlayStation, start maar op. Je moet wel een beetje in school vlam steken klappen, anders verstaat je nog niet echt al te treppen. Maar ja, kijk. Voor hem wil ik dat wel een keer doen, ja. Nee, ik zal hem hier zetten. Oei, met een televisie zou ik er ook nog moeten. Moet je maken dat hier dat knopje doen. Ext 1. Ext 2. Of ja, hopla, mensen gasten. Sony Computers Entertainment. Ja, hopla, tel wij uit een rap spel. Ik heb dat vorige keer ook gezegd, dat werkt veel rapper dan een PlayStation 4. Hier zijn Evolution Studios. Het spel kan beginnen, gasten. En mijn baks kan al over eerste keer aan. Hier zijn English, goed luisteren, nee. Hopla, kziek. Hopla, hey. Maar ervoor, gasten. Moet ik kijken, zeg. Versie 4. Hopla. Hier, en we gaan weer van eerst keer een quick race doen, Hopla. Voilà, zeg. Ik zal je nu mijn telefoon weer eens hier installeren. Dat je er kan meevolgen. Dat is hier ook zo'n verrassingen uit een quick race. Dat is eigenlijk een parcours dat je niet kent. Dat je hier willekeurig kiest. En een auto dat je hem ook willekeurig kiest. Ja, het is van eens met een Super 1600. Dat zijn eigenlijk de trouwste auto's van heel dat spel. Nee, kijk hier ze. Kan je niet weer een keer? Ik zal hem mogelijk moeten rijden. Ah ja, maar ik zal hem mogelijk rijden doen. Ah ja, voilà. Het is wat dat is. Hopla. Start de gasten. Start de race. Hopla. Oei, het is in de snoep te doen, hè. Maar dat is 3 keer niet, die auto's. Dat is niet van Rut. Godverdikke toch. En durft wel niet dat al niet naar het draaien zal vliegen. Of vind dat is ieder verder niet.
Ola, ola, watersplash. Ah ja, dat is watersplash, hè. Godverdikke vent. Oh, we vliegen hier al ver van de baan, hè. Jebla. Bochtjes snijden. Jebla. Oh. Hupla, oei, we hebben naast. Oei, ja, patat. Are you okay? Yes, er alweer, hè. En achteruit, hup. En weer en vooruit. Krie wel tegen een boom eerst, komt dat tegen. Ola, ola, ola. Ja, maar zet naar de sukkel, hè. Oh. Wees dat mijn auto een beetje kapot is. Godverdikke, en die bak zit hier te trillen in mijn hand. Jongens, daar. Trees. Oh, maar vent. Patat. Man, dat is hier niet te doen, hè, vent. Oh, hup, bochtje snijden, dat hij zegt. En patat. Dat is ook weer om zeep. Pay attention, dat is zeggen dat je het aandacht moet doen, hè. Arne, je bent niet goed bezig, vent. Oh, die aan de moord gepleegd. Hopla. Hopla. Ja, we zitten weer op het goede pad, gast. Ik voel, oei. Dat is hier ook 3 keer niet, hè. Oh, paf, teenboom, zeg. Oei, godverdikke. We zitten op het show, hè. Het is om zeep, hè. Ik voel het, hè. Ja, we zitten, oei. Hopla, we zijn weer weg, hè. Jee. Hop, met de heet, hop. En neemt in een peuzel te eten. Hup, met een handwring. Oh, hey, dat is zien. Gebeurt hier. Ah, nu zeg. Dus exit game. Godverdikke. En nu heb ik er met auto's die auto's zijn, met de WRC's. Dat zijn auto's, hè, gasten. Godverdikke toch. Ik heb een strak plan, gasten. Ik zal hier met een setup een beetje veranderen, want kijk, ik heb gezien dat je er zo met je heel scheef op dat beeld zit. Ik ga er hier even vlak ervoor zetten, dat je er ooit zit. Ieder foutje dat ik zal maken, je zult het allemaal zien. Als ik een drive vlieg, je zult het zeker goed zien, hè. Hallo, maar dan beginnen, hè. Met een echte auto, hè. Met een WRC, gasten. Ja, dat zijn niet zomaar auto's, oei. Opeens dat een bazaar kapot was. Oh, je stopt er in één keer van muziek maken. Ik zei, een bazaar gaat er aan ploffen, hè. Dat is gewoon. Ja, het zal wel niet ontploffen eerst, ja. En als het ontploft, het zal op de video staan. Voilà, zeg. Hier zijn de WRC's gaan we kiezen. En kijk, zij staan nog open. De Subaru. Hopla, accept car. Weer met Peter Solberg. Of Peter Solberg van Eigest, ja, wie anders. En gaan we een keer in Australië rijden, dat is aan de andere kant van die bol hier. Wel, bij Australië, hopla. Moch. En hier zit een eerste kapé. Oh, hier zit een korte kapé. Ja, een super special hier, als ze zeggen. Dat zal in een bus gaan geven eerst. Even laden, gasten. Even geduld. Loading, zegt hij. Dat wil zeggen, even mogen. Maar dat hadden we ook geplat, het is al glad. Hier, start de race. 3, 2, 1, starten zeggen, hopla. Maar vind dat is, dat ziet hier. Oh, te vroeg, Arne. Ja, godverdikke toch, man, hier weer in handicap. Ja, hopla, de plakkaat, die moet allemaal ondersteboven. Man. Het is hier weer een vet met Arne. Hopla, een jump en all, mate. Ja, het was al ik weer met mijn hat tegen mijn deur, vent. Ola, kijk van de baan. Man. Hopla, dat is gewoon dat, oei. Dat is gewoon dat, en zei hopla, oei. En de auto is al veel gasten. Ola, door de smal had. Ja, van eerst. Ik had weer een pezen, dat kan ik niet klaar. Oei, en een auto rokt ook, hè. Een auto rokt ook. Oh, die aan het draaien. Oh. Man. En we zijn er ver, gasten. Ja, hopla, finish. Kijk, weer te slecht dit van alle 10 gereden dat je elkaar hier hebt heel in PlayStation 2.
Hier zijn heel mijn voertuig barsten en al. Het is nog werk aan de winkel, wij gasten. Voor de afwisseling, gasten, ga ik hier nu nog hetzelfde toertje doen. Identiek hetzelfde toertje met dezelfde auto, heel hetzelfde, maar met een camera omdraaien. Dat je er min gefocust aanzichten ziet. Want dat vooral een beetje concentratie. Wij zitten in PlayStation 2. Man. Kijk, je zou het wel zien hoe gefocust je moet kijken, vent. Echt de waarheid. Je zou dat hier live meemaken. Ik ga eraan beginnen, wil ik toch eerst kijken wat toon dat je er hier zegt. Met een gamestoel. Kun je dat een beetje zien, gasten, met Minu. Dat is Minu, dat is mijn kussentje. Ja. Dat is mijn gamestoel, zeg. Meer moet dat niet zijn voor mij. Nu nog de PlayStation, nu nog de tv, nu nog een stoel. Ja, en ja, zo de kat is het ook nog niet, maar ja. Vanaf nu is er nog de katten, zeg. Hupla. En dan je er allemaal weet, een kat drinkt melk, Hier is zijn menu. Ja, maar ik zorg goed weer voor mijn katten. Ik zei. Voilà, ze zijn weer genoeg gedronken, zegt ze. Ze is alweer gedronken. Ze kan er tegen nog niet te veel, hè. Man. En dan zo game ik toch niet. Dus tegen wel, ik ga me goed zetten ervoor. Hopla, go, zeg hij. Op je van de benen. Hopla, nu gaat het goed, weet. We kennen de baan al een beetje niet. Nou Frank, hopla. Gaat niet geloven, gasten, maar nu gaat dat veel beter dan de eerste keer van eerst. We zullen me nu moeten zien, hopla, over de brug. Nou Frank, hopla. Man, nu gaat het goed, mijn vriend. Hola, verre van de baan, hè. Godverdikke toch. Hopla. En mijn auto is alweer zo vol, ik weet niet wat hij moet dat ik heb zien. Maar ik kan het niet zien, hè. Het is hier weer onder die brug, hè. Hopla, we zitten van eerst keer deuren. Kan ik het nu eigenlijk wel zeggen wat ik wel heb tegen. Hopla. We zijn nog ver aan de finish, hè. Hup. Jupert, Jui. Rapper. Hopla, finish. Hey. Machtig, vent. Machtig. Ja. Als ik weer een lumineuze dag teken, ik heb dat hier gevonden. WRC 1, alstublieft. Ja. De eerste WRC die ooit uitgevonden is voor de PlayStation 2. En ik heb dat hier nog liggen, zeg. En ik ga dat nu ook spelen, zijn speciaal voor ieder. Dat zal voor eerst, top graphics, top kwaliteit zijn, pees ik. Dat zal nog beter zijn dan die dat ik hier nu aan het spelen ben. We zien we er hier heel zitten, zeg. Maar we moeten een skiffen versteken. En ik weet niet of je er nog weet, of je er ooit geweten hebt. Maar in de PlayStation 2 moesten we nog hier zijn. Zo een memory stick steken. En als juist de memory stick dat niet in zat, toen had je pech, toen moest je heel opnieuw beginnen met je spel. Dus moet ik hier ook die memory sticks versteken. Nee? Hier, moet ik kijken. Nee? PlayStation gaat open. Hopla. Heert gewoon een event. Het is godverdikke een gemakkelijk spel. Je moet maar zeggen wat je wilt en je doet het. Allee, ik zal dat hier even versteken zijn. Heel bazaar verstoken en nu hopla. PlayStation er te weer. Hopla. Ik zeg maar, kijk wat dat zegt. Hopla. Het gekende beeld van de PlayStation 2 gasten. Jawel. Hola. Ik zal hier misschien mijn geluid weer al leggen ook. Het zal nog zo spannend zijn. Hopla. Het lawaai weer aan. Maar ik vind toch, dat is echt lang geleden. Dat ik hier WRC 1 gespeeld heb. Maar gasten, dat is gewoon... Ik zou niet weten uit welke jaar. Maar ik zal hier eens hier bekijken. Misschien kan ik dat wel weer vinden uit welke jaar dat is. Dat moet voor eerst van 2003 of ja. 2001 gasten. Dus dat is van het seizoen van 2001, dus dat spel moet uitkomen in 2002. Alsjeblieft. Dat is gewoon even noodelijk ik verre. Ja, 2000, ik ben geboren... Hola. Klaar, je wist er kapelen. Ik ben geboren in 2001 en dat is van de rally van 2... Hola, heb je dat al ooit gehoord? Goed werk, nee? Oei. Wees dat we met de fouten zijn. Ik zal dat hier ook moeten oplossen. Ja, het marcheert wel alweer niet. Ja, gasten. De beat was ons dus heel goed in 2001. Moet ik eruit vinden. Jabla. Het is godverdikke hoe pluit moet ik kijken.
Hier zijn al een demofilmpje aan nu. Woe! We zitten hier in een discotheek. Godverdikke. Dat is hier wel een hele spitte zaak. Ik zal een maar één toertje doen met WRC 1. Ik heb daar eigenlijk allemaal vrij speeldag gedaan. Maar doordat er hier voor eerst, ja, het was een stofje in die memory stick gaat zitten of zo, ben ik zo dit heel aan opnieuw. Maar doordat dat eigenlijk niet zo geest is, het is hier niet de bedoeling dat ik hier toe hoe dat een spel in elkaar zit. Het is de bedoeling dat ik hier toe ga hoe goed dat ik kan rally hierin. Want, wat je er al gezien hebt, kan ik dat stif goed. Amai. Voilà, we kunnen weer hier rond de race starten. Hupla, pull-up zeggen. Oh ja, en je mag 2 keer ruim met wat een auto dat ik zal rijden. Zeker weten met de Subaru Impreza. Je weet, ja, dat is mijn favoriete auto. En als je dat je hier ook kost te kiezen, ik zeg, voilà, rap gekozen. Ja, hier zijn laden. Dat maar met je vooruit gaat, godverdikke. Kijk, dat was zo geboft met een PlayStation 2. Toen nog langer vandaag, dit me. Allee, hup. Jui. Hupla, hier zit het toen. Hupla, go, zegt hij. Ha, moet dat nou worden. Hola, dat is nog een heel anders, gasten. Maar vind je naar die kwaliteit, dat is machtig. He. Je kunt de blokjes stellen op tv. Hupla, zelfs jumps en al. Maar vind je moet je eigenlijk helemaal in. Hoe zalig. Oh, ik kan ook een drive zo te zien. Maar dat vind ik hier machtig. He. Dat vind ik echt geestig. Ik zeg, dat is echt oldschool, wat ze zeggen. Eigenlijk is het niet veel fun om we maar het kruisje doen en sturen. Maar wel machtig die kwaliteit die ik vind. Als we ook een driftje leggen. Wauw, bij ons, kijk. Man. Is dat niet wel? Dus we dat moeten maken voor de PlayStation 4 ook. Ik zei, we staan het eerste. Maar ja, met Peter Solberg van eerst, ja. Hopla. Oeh, laat me laten ver uit een draai, hè. Me laten ver uit een draai. Maar hier een beetje moeten squannen bij die gasten. Dan hier aan de leidingen blijven. Hopla, wow. Voilà, we staan niet meer ver voor, hè. 90 onderste. Maar we moeten een vorken doen, hè. Hopla. Oh. We vlogen een draaihals mee, dat zien. Parjaanse tegen de kaart. Oh, die alweer van daarop. Oh, rep. Vooruit. Hopla. Ah ja. Oei, 4900 nog maar voor. Dat is geen vet meer, gasten. We moeten echt een ervaring spannen. Maar ja, kan ik hier eigenlijk ook mijn huizen hier naar sturen. Hè. Maar kijk, zeg, weer C3 of 4 vind ik gisteren. Ja. Maar kijk, zeg, hier zeg, en de WRC 1 kun je nog overvoer komen. Moet ik een zeg. Finish, hopla. Hela, gasten. Ben gewoon, nee, met 99 ondersten ben ik voor Carlos Sainz gearriveerd. Machtig, hè? Als dat niet machtig is, vindt. Zet een ding. Continu rally, hopla. Machtig. Ik kan me zeer meer rot, hè. Godverdikke gasten, het is hier alweer een kwijt rijden nu. Ik heb hem hier weer laten vangen. Ik heb dan weer C4 weer ingestoken en ik heb weer nog heel aan zitten spelen. Dat is eigenlijk echt verslavend in een PlayStation 1. Oh, man. Ik kan dus hier aan slapen zetten. Morgen ga ik een video weer in elkaar steken. En toen ik dat op YouTube spelen, ga je dat allemaal kunnen zien. En ik heb nog chique gedachtjes, gasten. Ik heb gewoon gedacht voor zo'n oud speelgoed van ik van vroeger uit te testen weer en dan kan ik mee te spelen. Ik kan nog een drone leggen dat nog mee kan vliegen, een autobaan dat nog kan in elkaar steken. Ik kan dat allemaal doen voor de YouTube hier. En in elk geval, Stefan, bedankt voor het kijken. Heb je leuke gedachtjes, zet het hieronder in de reacties. Ik kan het zeker bekijken. En misschien steek ik dat ook wel een keer uit. Abonneert, liked, deel het met je maten. Je weet wat je moet doen, gasten. Allee, tot de laatste keer.